Afgelopen zomer zaten Maarten en ik in Colombia op de tribune bij Independiente Medellín tegen Envigado. En we waanden ons toch een beetje een Europese meesterscout. We gingen er goed voor zitten, handen wrijvend, in de hoop één naam te noteren. Eén jonge parel, wiens carrière we dan zouden gaan volgen om ooit te kunnen opscheppen dat we hem al vroeg hadden ontdekt in de krochten van het Colombiaanse voetbal. Maar tot mijn grote teleurstelling moet ik concluderen, ik zag het niet. De spelers waren onderling nauwelijks in niveau te onderscheiden. Ja, die centrale verdediger was wel aardig, maar eerlijk gezegd meer omdat hij er goed uitzag dan omdat hij de penalty mocht nemen. Ik heb hem later even nagetrokken en hij bleek ook al 37 te zijn, dus daar kon ook een streep doorheen. Maar hoe dan wel? Hoe voorzie je een gouden toekomst in jeugdig talent? Hoe werkt het oog van de meester? Er is er maar één die het ons kan uitleggen. Dus met grote eer vragen wij het aan meesterscout Piet de Visser. Nou, goedenavond. Bedankt. Graag ben ik aanwezig. Heel mooi. We zijn op het kasteel en u heeft een verleden bij Sparta. Komen er al wat herinneringen te boven? Ja, ik had eigenlijk gewild dat jullie bij mij kwamen, maar toen het Sparta kasteel was, ja, hier heb ik 7 jaar rondgelopen als jeugdtrainer. En de eerste 3 jaar jeugdtrainer, alle jeugd. En de laatste 3 jaar assistent bij Dennis Neville en Bill Thompson, de Engelse trainers. De grootste, of de tribune hier is nog steeds vernoemd naar Dennis Neville. Dennis Neville, zeker. Geweldige tijd gehad en dus ik was gewoon verheugd. Ik zei het altijd, de chauffeur, ik ruik het spangen weer. Ja, je ruikt het. ik ben er gewoon blij mee. Het gras. Dit is kunstgras. Maar we hebben het over, ik heb het even opgezocht, we hebben het over 60 jaar geleden, zo'n beetje. Zo. Ja. En dat was in de periode ook dat Sparta nog een toonaangevende club was in Nederland. Heel toonaangevend. Ja, Nederlanders. Landskampioen meegemaakt. Ja, we zijn inmiddels aan het ploeteren bij Sparta. Maar dat was de gouden tijd, begrijp ik. Ja. Ik had het in de introductie even over het voetbal in Colombia. Ik was er voor het eerst, moet ik zeggen. Maarten, jij ook. Even los van het niveau wilde ik eerst even inzoomen op de sfeer in het stadion in Colombia of in Zuid-Amerika. En ik was daar helemaal weg van. Ja, het was zo apart, man. Vergeleken met, zeg maar, Europese wedstrijden zijn toch altijd een beetje grimmig of zo op de tribunes. Maar daar leek het wel een soort van een groot carnavalsfeest. Ja. Ik vond het gekste. En volgens mij heb ik dat toen de tijd ook een keer verteld. Dat ze daar niet echt onderscheid lijken te maken tussen een rode kaart, een tegengoal of dat ze zelf scoren of dat ze achterstaan. Het is gewoon de hele tijd, er staan een paar trommels en die staan muziek te maken. Ja. Goede liedjes, melodieuze liedjes en het hele stadion. Ja, maar jij kan daar dan een beetje nog ritmisch op meebouwen. En ik vind het dan nog een beetje ongemakkelijk, maar ja, het wordt lekker als het op een gegeven moment stil wordt. Ik herken dat. Hoor, Colombia, heb ik heel veel scouting gedaan. Ja. En bent u een danser op de muziek van de Colombiaanse trommels? Nou, op een gegeven moment... Paar biertjes. Hoe stijf ik ben en een biertje erbij. Ja. Gaat ook Piet een beetje op de platvoeten een dansje maken. En ze komen daar bier ook naar je toe brengen, hè, trouwens. Ze komen het bieren brengen, zeker. Ja. Ik heb er zoveel leuke scoutingwedstrijden gedaan. Ja. Colombia, maar ook alle 10 landen van Zuid-Amerika. Ja. Alle landen ben ik geweest. Ja, ja, ja. Nee, ik was echt onder de indruk van de voetbalsfeer. Een soort festival waar je eigenlijk binnenkomt. Ja. Dat was schitterend. Ja. Wat mij trouwens bijstaat is, wij waren een soort van... je komt daar gewoon binnen met je kaartje. En ze kijken dan niet echt, zeg maar, naar welk vak je gaat. Je kan daar gewoon vrij tussen die vakken doorwegen. Nederland is natuurlijk afgesloten op een gegeven moment. Ja. En wij wilden zo dicht mogelijk bij de harde kern zitten. Omdat daar was het feest echt gaande. Dus waren we helemaal doorgelopen en op een gegeven moment hadden we een plekje gevonden. Maar toen waren we in het vak gaan zitten voor mensen met een verstandelijke beperking. Maar dat hadden we in eerste instantie niet door. Maar toen heeft het dus echt 3 rijen voor ons. Heeft er een gozer, die heeft niet overdreven, 90 minuten lang staan springen en zo ritmisch met zijn arm, zeg maar, staan. Maar niet een beetje springen, hè? Maar echt gewoon een halve meter de lucht in. Ja. En elke keer 90 minuten lang. Hij heeft 1500 maximale sprongen gedaan, denk ik. Ik denk dat er veel luisteraars zijn die zich niks verbaast dat jij daar weg gaat zitten. Jij zegt, we mengden lekker in daar met het publiek. Ja, man. Maar toen zei je ook tegen mij van, die gozer heeft zoveel gesprongen en 90 minuten lang had ook zulke kuiten op een gegeven moment. Ik heb hem een drankje aangeboden. Ja, je hebt hem een drankje aangeboden. Ja. Een lekker haartje. Isolemmen. Je gaf hem een ijskoud isolemmen. Ja, maar ze kennen het daar ook niet, in Colombia. Ze kennen het daar niet. Nee. Maar hij sloeg aan. Hè? Ja, isolemmen viel lekker in Colombia. Ze hebben een nieuwe markt aangeboord van zijn vrienden van Oké, dan voordat we het echt over scouting gaan hebben, moeten wij even als podcast iets nieuws gaan introduceren. Want voor onze trouwe luisteraars of mensen die iets later zijn aangehaakt, maar nu met veel plezier luisteren, hebben we Kleedkamer 1.
in het leven geroepen. Ja. Maarten, kan je er iets over delen? Nou ja, het is een idee dat komt denk ik wel een klein beetje uit mijn pocket. En we zijn nu een maand of 9 achter het scherm mee bezig geweest. Maar we hebben nu 4 seizoenen lang het geluid van de kleedkamer naar de luisteraar gebracht. En nu willen we eigenlijk de luisteraar naar de kleedkamer brengen. Een digitale kleedkamer. Kleedkamer 1 gaan we het noemen. Mm. Je kunt je daarvoor aanmelden straks. Dan kan je aansluiten bij onze wedstrijdbespreking. Wat gewoon vrij vertaald betekent dat je gewoon ons kan gaan vertellen hoe moeten we de aflevering aanpakken. Juist. Spreekrecht krijg je. Je hebt spreekrecht. Ja, ligt er wel een beetje aan hoe je aansluit. Want ja, we kunnen je er zo uit flikkeren. Nee, kijk, je kan een zoontje van de trainer worden. Mag je alles zeggen. Dan kan je gewoon letterlijk citaten sturen en dan hoest ik het op. Maar je kan ook een basisspeler of gewoon een selectielid. Ja, dan heb je redelijk recht van spreken. Denk het ook, ja. We gaan wedstrijdanalyse doen. Nou, dan mag je dus zeggen hoe wij gepresteerd hebben. In de podcast, ja. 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 Hetzelfde verhaal. Zoontje van de trainer wordt... Is ook waar, toch? Zoontje van de trainer wordt meer naar geluisterd bij de wedstrijd nabespreking. Die wordt altijd eerst gevraagd. Ja. Ja, nou, precies. Wat komt er nog meer? Er komt iedere week extra content online. Jij gaat een brief schrijven, hè? 1 keer in de maand. Ik ga nu een brief proberen. Kijk. Polar Steps. Op mijn reis heb ik natuurlijk iedere keer die verhalen geschreven. Ja. Jij hebt dat toen mooi gepitcht, maar mocht ik ons account niet op openzetten. Ja. Dus ik dacht, nou weet je wat, nu ga ik gewoon een soort achter het scherm verhaal schrijven iedere maand. Een soort nieuwsbrief. Ja. Gewoon hoe ik dat dan beleef, weet je wel, met jullie zo'n podcast opnemen. En weet je, de mentale moeilijkheden die voor haar voor mij wel eens veroorzaakt. Ja. Dat ga ik delen. Wat ik net zei, er komt iedere week komt extra content. Dus we nemen wat langer op. Ja. Komen wat luisteraarsvragen bij. En dat komt allemaal in Kleedkamer 1. Pupil van de week? Pupil van de week, ja, pupil van de maand. Kan je aansluiten bij de afleveringen. Er komt zo aan. Er komen tickets voor voetbalwedstrijden. We gaan shirts verloten. Videoboodschap van Bart. Bart. Ah, joh. Kan ook. We gaan voetbalshirts verloten van vrienden van de show. Ja. Er komt een speciale levering uit Berlijn aan daarvoor. Okay. De eerste keer. Kijk aan. En wij zijn zelf ook gewoon aanwezig gekleed aan mij. Heel goed. Link in de bio, denk ik. Of hoe werkt zoiets? Ja, link in de bio. Dat ga je toch altijd ongemakkelijk af, hè? Verwijs naar link in de bio. Ja. Zeker, ja, zeker. Heeft u überhaupt ooit eerder in een podcast gezeten? Of is dit een Het is voor het eerst eigenlijk. Wel veel interviews en zo. Zeker, ja. Podcast. Toen ik dat zag, toen jij mij hier... Ja. Ik denk, wat bedoelt hij nou? Ja. Korpot podcast. Ook dat nog? Ja, sorry, ja, helemaal vergeten te vertellen natuurlijk. Korpot, ja. Die heb ik wel gescout voor Sparta, joh. Oh, yeah. Ja. Cirkel is rond. Looks, ik heb Korpot gescout. Want volgens mij wilden we hem niet nemen en heb ik het nog doorgedrukt. Oké. Okay. Volgens mij. Op basis van zijn looks of kon hij ook echt aardig voetballen? Hij was al een apart mannetje toen. Haar, heel niks. Heel netjes, dat weet ik nog wel. Ja. Het was een heertje. Ja. En ik zag toch dat hij wel... Aan de bal wel, had hij wel al techniek. Ja. En heb toch wel een redelijke voetbalperiode daarna gedaan. Hè? Ja. Cor heeft toch wel Eredivisie gespeeld. Ja. Maar Cor, dat moet je maar vragen. Schitterend, ja. We gaan ik heb Cor bij Sparta binnen. En dat was vroeger bij Sparta zo. Dan werd je niet gescout. Dan was er een ballotage. Ja. Een ballotage? Een ballotage. Dan moest je bij meneer Rijnbende komen, de oude onderwijzer. Ja. En dan als jij geen goed voorkomen had, dan werd je afgewezen. Geen goed voorkomen, hoe je eruit zag. Als je niet netjes genoeg was. Okay, omdat het een chique herenclub is. Ballotage. Mm-hmm. Zou Bart er doorheen komen bij het oude Sparta? Doe even mijn kuif recht. Gaat het lukken? Hey, ik denk het wel. Oké. Maar dan ben ik natuurlijk, ik was toen al een beetje mijn tijd vooruit als jeugdtrainer. Ja. Was ik tegen, want ik had op straat gekke jochies gezien die goed konden voetballen. En die wilden bij Sparta. En die werden gewoon niet aangenomen door de ballotagecommissie. Ja. Mooi hoor. We gaan eerst even delen hoe wij zelf als profvoetballers, betaald voetballer, ooit gescout zijn geworden. Ik kom wel eens op een presentatie of iets. En dat is eigenlijk, als er kinderen zijn, is dat de eerste vraag die kinderen aan ons voetballers stellen. Hoe word je gescout? Ja. Hoe ben ik ooit gescout? En hoe oud was je? Want kinderen, het blijft een droom voor de meeste kinderen die voetballen. Dus laten we eens even delen hoe het bij Thomas is het ongetwijfeld op een onorthodoxe manier gebeurd. Kan je er nog iets van herinneren? Ja, dat is 2 keer gebeurd. Ja, eigenlijk is koud zelfs. Ja, want ik ben nog een keertje weg geweest natuurlijk. De eerste keer was toen ik 17 was, kwam ik in het eerste bij VOC en zo. En toen was ik nog B-junior. Ja. Toen maakte ik een paar goaltjes en dan kom je in de krant. Tenminste, ik denk dat zo is gegaan en dan val je een beetje op. En toen hoorde ik op een gegeven moment zo zijdelings dat Sparta inderdaad langs de lijn stond. Ik kom er nu wel eens iemand tegen, volgens mij die...
Kees Goudswaard, als ik me niet vergis. Die vertelde het me ook gewoon dat hij was degene die mij toen scoutte. Ja, toen, toen kreeg VOC een brief dat ik op stage mocht komen bij Sparta A1. Dat was de eerste. Ja. En toen de tweede ben ik natuurlijk weer weggegaan. Toen speelde ik, toen was ik, nou, dat zal zijn 4, 25. Ja. Toen voetbalde ik weer bij VOC. Ja. En toen was het gewoon, omdat ik ieder jaar daar topscorer werd. Het eerste jaar in de derde klasse maakte ik 50, geloof ik. En 50. Bij elkaar met de beker erbij. Dat is gewoon een statistieke scouting eigenlijk. Hè? Gewoon, die gozer heeft de 50 gemaakt. Die, ja, en dan was het die vlaat gescout. Het was natuurlijk ieder jaar een niveautje hoger. En uiteindelijk was het hoofdklasse. En toen bleef ik ook scoren. En toen hoorde ik ook weer dat inderdaad Sparta wel weer hier en daar... Informeren. Ja, maar succes heeft vele vaders, zeggen ze. Dus ik heb nogal wat mensen die... Die het claimen. Ja, claimen is een groot woord, maar die wel zeggen dat ze... en dat klopt ook wel een beetje. Die vinden dat ze mij zeg maar, hebben als een kruiwagentje hebben gediend, zeg maar, voor mij om weer terug te komen bij Sparta. Goed zeg. Ja. Volk het jij? Feyenoord jeugd, hè? Ja, ik ben de eerste keer gescout. We hadden altijd het Westlands kampioenschap bij mij in de regio. Met alle F1's en alle E1's heb je dan zo'n toernooitje één keer per jaar. Waar je dan ook van tevoren weet, daar komen alle scouts. Ja. Dus toen werd de eerste keer... Zenuwachtig. Weet ik niet meer, man. Maar ik weet dus nog wel dat het enige wat je dan weet is als iemand je naam vraagt, dan ben je gescout. En toen had een man dat mijn naam gevraagd. Toen moest ik heel hard huilen daarna. Gewoon van een soort van zenuwen en enthousiasme. Ja. Maar daar is niks meer mee gebeurd. En toen speelden we... Ik ging vervroegd naar de E1 toen. En toen speelden we weer dat Westlands kampioenschap. Maar dan had je er twee edities. En dan had je er ook eentje in de zaal. Maar wij speelden gewoon in de Greenery. Ik weet niet of jullie dat iets zegt. Dat is bij Ridderkerk zo'n een of ander... bedrijf, maar speelde gewoon op beton, letterlijk. En daar keepte ik echt waarschijnlijk supergoed. En toen was ik helemaal knettergek, dook ik gewoon op dat beton. En toen kon ik daarna gelijk bij Feyenoord op stage komen. Zit een goede kop op, dacht ik. Ja, betonkop. Stenen kop. Ja, toen heb ik bij... Dat ik even niet zo te zijn. Pak je rust, man. Maar toen heb ik bij Feyenoord zo'n heel traject doorgelopen, dat je 6 weken lang op woensdagmiddag dan gewoon met echt een gigantische stage van, denk ik. Ja. 30 of 40 man of zo ging je dan onderling een wedstrijd spelen. Ja. Dat was met Anwar El Ghazi ook. Okay. En daar ben ik uiteindelijk toen mooi man. Opgepikt. Ja. Bij mij was het bij... ik speelde bij VVZA, een amateurclub in Amersfoort in de E1. En we speelden een toernooi bij Brede Rodes in Vianen. En daar grond zat ook al een beetje dat er... Bart Vriens komt. Dat er scouts zouden zijn. Hè? Er lopen scouts rond. En Johan Neeskens liep ook rond op dat toernooi. Geen idee wat hij daar deed. Ja. Maar ik weet bijvoorbeeld dat mijn vader dat heel opwindend vond. En Johan Neeskens is er ook. En ik speelde rechtsbuiten toch toen? Rechtsbuiten, rechtshalf was ik. Ja. En ik speelde een goed toernooi. En toen hoorde je al na die wedstrijd of na het toernooi een paar gasten van... Ja, het schijnt dat je op een lijstje staat. Weet je, dat soort dingen. Ja. Dan ga je met heel veel opwinding naar huis. En toen bleek inderdaad 2 weken later gewoon een brief op de mat te komen van FC Utrecht, waar ik ben opgeleid. Ja, ja. Waar ik 2 proeftrainingen mocht draaien. En ik zat eraan te denken van, ik kan me nog herinneren dat die eerste proeftraining was op een woensdagavond. En ik was naar school geweest. Dus zat ik 's middags thuis Zapsport te kijken. Dat keken jullie misschien ook al vroeger. En dat was toevallig een aflevering van een jeugdspeler van Utrecht. Die werd gevolgd en zijn trainingen en met dat busje en alles. En ik was daar zo door geïnspireerd dat ik vond het zo vet om te zien. Dat ik dus met die motivatie zeg maar die eerste proeftraining deed. En voor mijn gevoel de sterren van de herenigde speelde. Ja. En dat bleek zo te zijn. Ik speelde goed inderdaad rechtsbuiten. En de tweede helft moest ik rechtshalf of iets. En toen was ik eigenlijk samen met 1 andere jongen, waren we de enige die mochten blijven. Mijn broer... op het moment dat ik dat hoorde, ik was wild enthousiast en mijn broer die stormde de deur uit. Want hij kon het niet verdragen. het is wel lief hoor. Hij was, maar ik was denk ik 11 en mijn broer was 13. Ja, kon ook goed voetballen. Ja. En het is in ieder zijn droom om gescout te worden. En op dat moment, inmiddels is hij mijn grootste supporter en mijn grootste fan en volger. Maar hij kon het niet verdragen. Hij stormde de deur uit, weet je, in tranen. Want hij zat bij dat gesprek. Nee, ja, op het moment dat echt die mededeling kwam van... oh, het gaat echt gebeuren. Bart kan naar FC Utrecht, weet je wel. En toen... is hij thuis gewoon kwaad geworden? Ja, hij is kwaad geworden. Lekker man, van je familie moet je het hebben. Maar dat was gewoon, zeg maar... ja, wat is dat puberale verdriet, zeg maar. Van, waarom mag mij dat niet overkomen? Ja. Inmiddels zit hij helemaal bijgedraaid, moet ik zeggen. Mooi. Oké. Okay, ik had één verhaaltje wat ik jullie niet wil onthouden. misschien we nu ineens te binnen, maar dat gaat ook over scouting. Ik zat bij VOC, dat is mijn oude club, toevallig. Vorig jaar, mijn vader die doet daar op zaterdag, runt hij daar de shop. Dus ik ging hem volgens mij even opzoeken of zo. En toen zat ik daar en toen kwam ineens Erik Tammer binnengelopen. Ik weet niet of jullie de oude spits van Sparta en Excelsior. Ja, ja.
Maar die is nu scout bij Ajax. En dat wist ik ook niet. Ik ken hem van de Dutch Lions. Ik zat even met hem te praten. Ik zeg, wat doe jij hier? Hij zei, ja, ik kom scout of ik zo voor Ajax. Hij zei, ja, ja. Dus ik denk, nou, een scout voor Ajax op VOC, dat is toch hoogst ongebruikelijk, zeg maar. Ja. Want die niveaus liggen nogal ver uit elkaar. Maar hij zei, ja, we hebben een tip gehad over een spits van VOC, onder 19. En ik kende hem zelf niet. Dus toevallig kwam toen net de trainer van onder 19, die kwam aanlopen. En ik zeg, hey, spits voor jullie, wat is dat voor jongen? Ja, hij steekt de verhaal af, echt extreem negatief. Ja, nee. Dus ja, hij loopt weer weg en ik loop erna naar die trainer. Ik zeg, dat is een scout van Ajax, maar die kwam voor die jongen. Hij zegt, nee, hoe kan je dat nou niet tegen me zeggen? En maar ja, uiteindelijk... De gozer van de transfer is ineens geworden. Ja, hij is niet gescout uiteindelijk. Oh, duivel. Oké. Ja, Piet, dat is een beetje ons verhaal, hoe het bij ons is begonnen. Okay. U bent inmiddels op een respectabele leeftijd van 88, vorige week 88 geworden, begrepen. Ja. We hebben ons laten vertellen dat u nog altijd fulltime scout bent in dienst van Chelsea. En wij vragen ons af, hoe ziet dat werker tegenwoordig nog uit? Ja, dat komt natuurlijk door Abramovic. Ja. Hij kocht de club en hij nam gelijk initiatief, verkeerde spelers haalde die zelf. Hele dure, Crespo en Veron, die waren over de hill. Ja. En toen een vriend van hem, die kende weer een vriend die mij kende. Okay. Toen zei hij, je moet eens een scout vragen naar jouw spelers. Ja. Nou, laat maar komen. Piet, naar daar. En ik weet, mijn god nog, in de bestuurskamer bij Chelsea, de bestuur erbij en Abramovic met zijn aanhanger. Nou, we hebben een goed team, hè? I said, I don't like the team so much. Iedereen kijken, wat dan? Ja, you bought two players over the hill, Crespo en Veron. Die waren goed in Italië, rustig aan, maar in Engeland is het power, power, power. Dat hebben ze niet meer. Ja. En dus het is geen goed elftal, vind ik. Mm-hmm. Dus in het Engels. Ja. Bestuur werd een beetje pissig dat ik zo de nieuwe... Hij was net eigenaar, hè? Aansprak. En ik zeg tegen hem, wat is er aan de hand? Ja, you cannot talk to the boss like this. Mm-hmm. Ik zei, Mr. Abramovic, can I talk scouting or not? Hij praat nooit veel, hè? Mm-hmm. Hij zegt tegen de boss. Weg ermee, eruit. Ja. Eruit. Ambitieus eruit. Mm-hmm. Hij met zijn hand langer. When can you start, he said. Hij geloofde erin. Nee, ja. niet waar. Hij zegt, in de eerste 6 maanden moet ik een goede keeper voor het eerste hebben. Ja. Ik zeg, 6 maanden, die heb ik nu, morgen. Wie is dat dan? Pieter Cech. Ja. Had ik toevallig voor PSV gescout bij Sparta Praag. Okay. 6, 7, 8 keer. Geweldenaar natuurlijk. Redelijk geslaagd ook, zou ik zeggen. Redelijk geslaagd. Ik denk het wel. Ja. En PSV had het geld niet om te kopen. Hij gaat naar Ren. Ja. Dus ja, ik zeg, bel Ren. Ja. Had Abramovic het geld wel om hem te kopen? Nou, die vond het heel goedkoop. Oh. het was ook 8 miljoen. Nee, ja, miljoen. Dat vond hij goedkoop. Maar dat was de binnenkomer. Ja. En vanaf de eerste training... Helder, ja. Zat iedereen te kijken. Die Pieter zei, die haalde ballen eruit. Ik ben bezig kijken de eerste training. Ja. Die grote klauwen, joh. Ja. Tot in de kruisingen. Ja. Nou, daar kon ik zo van genieten. Ja, ja. En ik kon doen en laten wat ik wilde. Ik heb niet eens een contract getekend. Ik kreeg zoveel wat ik vroeg. Ik zei zomaar wat. Oh, geweldig. Ja. Oké, okay, wat hoger moeten inzetten dus, achteraf. Ik durf bijna niet te vragen. Maar wat als een Russische oliesjeik zegt, noem maar een bedrag. Wat zeg je dan? Wat zegt u dan? Ik had een salaris bij PSV door mijn afkeuring van 2000 gulden. Ja. Ja. En toen ging het net naar de... Toen die tijd ging het net naar de... Euro. Naar de euro's. En hij had het over pond. Pond. Ik dacht dat ik... brutaal zei. Ja, 10.000. Nou, ik zeg 10.000. Maar 15.000 zou very nice zijn. Very nice. Ja. zijn handlanger.
make contract. Ja. 50,000. Hij had het in zijn binnenzak zitten. Zo. Ja, dat is wisselig. Nee, mooi. Maar, we hadden even afgelopen dagen even wat appcontact. En toen zei u gisteren dat u in Londen was voor een bespreking bij Chelsea. Ja. Wij vragen ons dan af, wat wordt daar dan besproken, hè, in die achterkamertjes van Chelsea? Ja, dat is het punt. Ik heb met die scouts gepraat. Okay. En ik heb gezegd, ik wil praten met de eigenaar. Wat mijn rol zal zijn. Want ik kreeg van Abramovic altijd een vrije rol. Ja. Door mijn leeftijd, door mijn ziektes. Als ik niks deed, was het ook goed. Ja. En ik wil van de nieuwe eigenaar weten. Niet dat ik overal naartoe gestuurd kan worden. Ik kon gaan waar ik wilde. Ja. Maar ik bracht wel altijd een goede speler. Ja. Ja. Dus nu is het afwachten voor mij wat de nieuwe eigenaar met mij wil doen. Oké. Spannend. Want ik wilde ook eigenlijk solidair zijn met Abramovic en Marina. Dat zijn dan de twee bazen van Chelsea. Ja. Ja, omdat die mij ook in het ziekenhuis altijd... ik heb het net aan de chauffeur verteld. Hè. Ik zeg, ja, Roman heeft ook mijn leven gered. Want ik was zo geopereerd. Eerst mijn hart, 5 bypasses toen ik nog trainde. En eigenlijk aan doodgaan was. Mm-hmm. Want ik liep er maar mee door. Maar toen werd ik toch geopereerd met 5 bypasses. Ja. Ben opgeklommen en ging weer in de training. Ja. Toen kreeg ik een kankergezwel in mijn darm, klokdarm, die eruit gehaald moest worden. Heb ik weer een half jaar moeten knokken om bij te komen. Dus later, een stap verder gaan, kreeg ik weer een kankergezwel. En toen was ik bij Chelsea... Mm-hmm. En toen zei ik, nou doe ik het niet meer. Hè. Nou ga ik niet meer knokken. Weer 30 bestralingen, nieuwe kanker in mijn darm. Ja. Het gaat niet meer. Ik kan niet meer reizen. Dus ik bel op Rambert. Kom praten met mij, want ik wil wat zeggen. Ik kwam naar Amsterdam. Dus ik zeg, nou, weer kanker. Weer bestraling. Weer maanden eruit. Dat kan ik niet meer, want het andere is nog niet eens genezen. Sprong die op uit zijn stoel. Nou, you say now 10 or 20 years. Wauw, oké, okay, ja. En dat was een verhaal. Ja. Hij zei, ik stond te kijken. Ja. En ik meen het, hè, zegt hij. Ja. Dus ik naar huis, ik zeg dat tegen mijn vrouw. Hij zei, als die man dat vertrouwen in jou hebt, dan ga je rechtop zitten, dan ga je nu proberen te eten en dan ga je het proberen. Ja. Maar hij had gezegd, hoe lang het takes... De nieuwe behandeling. Ik wacht. En ik ben geknokken. En verdomme, ik ben de hele wereld over geweest. Om weer het werk te kunnen doen wat u weer vraagt. Weer te kunnen doen. Ja, ja. En zodoende heeft hij me altijd een vrije rol gegeven. En ik kon doen later wat ik wil. Ja. Maar ik bracht ook spelers in. Ja. Als David Luiz, Farfan, noem ze maar op. We gaan het heel mooi. We gaan het zo meteen over een paar van die specifieke spelers hebben. Maar ja, eerst eigenlijk gewoon de hamvraag is, wat hierboven ligt, is wat ziet Piet de Visser wat de rest niet ziet? Hoe ontdek je een speler die eruit springt? Hoe vind je talent? Kijk, scouting is heel moeilijk. En dat heb ik wel. Hele goede concentraties. De meeste mensen zitten toch op hun apparaat te kijken. En even naar de voetballers te kijken. Ja. En ook veel gaan scouting doen. En die scout het hele elftal. Ja. Nou, de beste scout van de wereld. Jij kan geen 24 spelers beoordelen. Ik ga kijken. Ik zal 1 rapport zomaar laten zien. U heeft de rapporten. Het ligt hier op tafel. Heeft een heel dossier meegenomen. Nee, ja. Maar even dat laten zien. Kijk, ik ga het elftal hier. En dan zet ik 1 speler. Ja. En daar ga ik alles van doen. 1. Maar hoe beslist u dat dan? Is dat van tevoren of na 10 minuten? Of welke speler dat wordt? Voor informatie. Ja. Wel ga ik ook een wedstrijd waar ik niks van weet. Ja. En dan doe ik overal kruisjes, puntjes, dingen zetten. Ja. En dan probeer ik 1-2 uit te halen. En dan zeg ik, die ga ik volgen. Ja. Mijn scouting is altijd... Ik zat heel brutaal mee te kijken. Ik zag een cirkeltje om, volgens mij heet het Kaoundé, centrale verdediger. Zag ik staan. Dat is de centrale van Sevilla, geloof ik. Of Barcelona inmiddels. Ja. Daar bent u naar gaan kijken. Dan ben ik gewoon nieuwsgierig. Gaat u naar die wedstrijd kijken? En dan waar let u op als u op Kaoundé let? Als een punt, hè. Dus scouting voor mij is, eerste plaats heb ik nummer 1, techniek. Okay. Een speler kan nooit doorbreken als je geen techniek hebt. Daar ga je bij. Techniek.
maak ik onderdeel. Dat heb ik hier even snel. Dan kan je het snel even meelezen. Ja. Dat is een oud formulier, hè, van 100 jaar. Ja. Maar de techniek is bal aanname. Als jij de bal niet aanneemt, kan je verder niet. Bal vrijmaken, ja. Bal pasen, bal trappen, ja. Koppen. De technische zaken. Okay. Tweede punt, belangrijkste voor mij ook. Ja. Voor de top, hè. Ja. Een speler, tactisch, zonder visie, komt nooit aan de top. Visie is het overzicht. Ja. De ogen niet alleen op de bal, maar op het veld. Ja. Dus je hebt de bal onder controle en je hebt al gezien waar de vrije man staat, ja. Of de gedekte man. Dus u kijkt, val even in, u kijkt naar Koundé en u ziet balaanname en dan krijgt hij een cijfertje? Of een, ja, een plusje. Een plusjes. Oké, okay, een plusje of een minnetje. Of een minnetje. Mm-hmm. En het eind ga ik dat verifiëren in een cijfer. Kan u ook twee plusjes krijgen bij één onderdeel? Eén plus. Eén plus. Okay. Dat is goed. Eén min. Half-half. Een goede trap, maar net niet aankomt. Okay. Plus-min. Oké, okay, oké. Okay. En dat vertaal ik allemaal in een cijfer later. We hebben het nu gehad, techniek en overzicht en tactiek. Wat is de visie, ja. Dan kijk ik naar de fysiek. Oké. Okay. De fysiek wil ik snelheid zien. Ja. De korte snelheid, maar ook uithoudvermogen. Dan kijk ik verder naar de kracht van zijn spieren. En hoe ziet u dat? Gewoon hoe die in de duels is? Ja, hoe die in de duel is. Dus hij moet duelkracht hebben. En hij moet sprongkracht hebben. Dan heb je fysiek. En dan moet hij natuurlijk ook nog voetenwerk hebben. Dat zie je ook. Ik was een goede voetballer. Mm-hmm. Maar ik had platte voeten. Mm-hmm. Ik had slecht voetenwerk. Dan ben je altijd net te laat. Ja. Ja, daar kan ik over meepraten. Hele zware voeten. Dat is punt 3, hè. Mm-hmm. Mijn punt 4 is mentaliteit. Dat zie ik niet altijd in een wedstrijd. Ik ben de enige scout in de wereld, denk ik, die naar trainingen ging om te scouten. En hoe toont een speler een goede mentaliteit? De inzet. Maar dat zie je snel. Ja. In een wedstrijd kan ik dat zien. Heb je inzet? Heb je doorzettingsvermogen? Mm-hmm. Heb je concentratie? Heb je verantwoordelijkheidsgevoel? Heb je weerstandvermogen? Die dingen kan ik ook nog beter zien in een training dan in een wedstrijd. Checkt u referenties? Dus bijvoorbeeld als een speler scout, mensen die de speler kennen of die met hem gewerkt hebben of met hem samengespeeld hebben. Checkt u dat ook? Ik heb een aantal vrienden in Nederland. Ik noem bijvoorbeeld Fransje Bouwmeester. Bouwmeester had de ogen in het scouten. Ja. Ik wel de brutaliteit dat ik overal indrong. Maar ik gebruikte hem veel met zijn ogen. Hij zei ook voor het eerst, met Hazard had hij gezien, nu de auto in. Als ik trainer, hij scout bij mij. De auto in, je moet mee naar Luxemburg. Onder 15 België. En ik zag de jongen, dat had hij al eerder gezien. De ogen kijken. Nou, het vijfde punt, dat is nog moeilijker. Ik wil, als ik een speler scout, daar heb ik vroeger gescout. En dan zag ik in de club, ze hadden 4 goede punten en ze hadden geen karakter. En die zakken door het ijs voor de top. Een speler zonder karakter komt uiteindelijk niet echt in de top. Dus karakter, dus persoonlijkheid, sociale betrokkenheid, teamspeler. Is die coachbaar? Coacht die zelf? En dat is ook weer een punt van zien op trainingen en informeren. Ja, precies. Dus dat informeren. Zijn de referenties een beetje. Die vijf, dat zijn mijn referenties. Ja. Niet de kranten. Niet mm-hmm. Jan en... Nee, een paar mensen zoals Bouwmeester. En die hebben ook een paar in Brazilië zitten, in Ghana zitten, in Argentinië zitten. En die bellen maar gelijk als ze nieuwe mensen zien. Dat is mijn kwaliteit van dat ik het goed kan doen. U heeft een netwerk van spionnen die u ook... Die het mij helpen. Okay. Dat lijkt me dus heel moeilijk om bijvoorbeeld in Zuid-Amerika te scouten van hoe gaat iemand reageren op Europa. Dat is ja, maar te voorspellen. Toch is het een kwestie van veel ook vragen aan zo'n jongen. Dus ik heb mijn beste scoutjes kunnen doen met spelers die ik onder ogen heb gezien. In de ogen kijken. Ik kan in zijn ogen zien hij zijn felle flikken. Bart, hè? Ja. Dat kan ik zien. Ja, ja, ja. Hij heeft geweldig ingeslagen. Sorry, zegt u een felle flikker? Of een vuile flikker, stond ik. Een felle jongen. Ja, dat is een vuile flikker. Ik moet zeggen,
Ik zal mezelf niet op mijn borst dat ik de meesterschap ben, helemaal niet. Maar ik heb wel geleerd dat dat heeft gewerkt bij mij. Dat ik de laatste 10, 20 jaar bijna geen foute speler aangebracht heb bij Chelsea. Wat was de grootste, de speler waar je het meest op verkeken hebt? Zijn die er, überhaupt? Ja, natuurlijk. Ik heb het hem nog gezegd. Ik zag Drogba voor het eerst. Had iedereen over Drogba. Bij King Kamp. Ja. Afgetest. Ja, afgetest. Ik, dat had ik nog kunnen zien. Die kon die bal niet aannemen. Maar, eerste puntje. Nee, maar toch had ik in mijn boek gezet. Ja. Nee, maar in mijn boek had ik gezegd. Fenomeen fysiek. Ja. Hey, die kon springen. Ja, die kon sprinten. Ook. Die kon... Boten had hij, die kon knallen. Maar hij had die techniek niet voor die top. Ja. Wat had ik gedaan? Ik heb gewacht tot hij uit King Kamp ging. Uit King Kamp ging hij naar een tussenclub. Ben ik ook de naam weer verdomme kwijt. Kijk eens even. Ik ook op zoek. Jij weet dat. Onze wetenschapper. En toen had hij dagen op balwerk getraind. Ja. En toen was je mijn man. Ja. En toen hebben we alsnog bij Chelsea gehaald. Alleen duurder, maar was klaar. Marseille ging niet naar. Marseille. En is ook een speler waar u echt absoluut van overtuigd was. Dit moet de nieuwe big man worden. Maar hij heeft niet geleverd of het is niet gelukt. Wat is de grootste deceptie wat dat betreft? Leandro Bonfim heb ik net genoemd. Die zag ik in Brazilië. En daar was ik helemaal gek van. Ballaannamen, dribbelen, ja. Passing. Ja. Niet één pas breed, niet één pas terug. Die had ogen om gelijk de diepte op te zoeken. Ja, geweldig. Ja, ik zit nu te Leandro Bonfim. Dat is fantastisch spelen. Top, top, top. Ja. En ik heb net zo lang op de deur bij PSV geklopt. Hij kostte eerst 10 miljoen. Maar toen kon dat natuurlijk niet. Als jonge jongen van 17. Maar was uitblinker bij wereldkampioenschap onder 17. Ja. En toen had ik mijn strengste scout. Maar goed, hij zei, Piet, het is top van de top. Top van de top. Maar we hadden niet thuis gekeken. We hadden niet met hem gepraat. Ja, okay. Uiteindelijk, omdat de club problemen had, kon we half jaar later voor 5 miljoen halen. Maar was toen de tijd. Ja. Ik praat over, ja, het was een bedrag, hè? Ja. Voor een jongen van 17. Ja. En die is gekomen. Die liet op de training wel dingen zien. Maar had nooit kunnen wennen aan Nederland, de kou niet en de mentaliteit niet. Ja. En ook, moest ik zeggen, hij was te bescheiden en hij durfde niet om zijn positie. Hij was achter de bal het sterkst. Okay. En ze zetten hem altijd voor de bal. Ja. Ik heb ruzie gemaakt toen met Hering was de coach. Hij zei, hij kan alles aan de bal, Piet. Ik zei, ja, maar hij moet niet voor. Maar ze zetten hem altijd links buiten, spits of rechts buiten. En hij moet een linie terug. Hij was een man achter de bal. Oké, okay. Ja. En die hebt dus... Ik kreeg op mijn lazer van de moneyman 5 miljoen voor niks. Ja. Maar is voor niks weggegaan. Ja. Die heb je ook. Ja. Laten we even een paar van uw cases, een paar van uw ontdekkingen doorlopen. En de eerste die ons te binnen schoot is, in ieder geval waar uw naam aan gelinkt is Leonardo, die op vroege leeftijd naar Feyenoord ging. Ja. Dat is denk ik ook een best bijzonder verhaal, want die ging op 11-jarige leeftijd al naar Feyenoord. Wanneer zag u hem voor het eerst? Hoe is dat gegaan en wat voelde u erbij? Ik loop met Frans Bouwmeester in. We gingen daar altijd een beetje. Probeerden we. We hadden wel een begeleider bij ons, zo'n beer. Dus we waren niet zo bang. Dan gingen we altijd een beetje die achterbuurten in. Want daar zeiden ze mij altijd het talent. En dat was Sao Paulo of Rio de Janeiro? Sao Paulo. Oké, gewoon in de achterbuurt. De favela van Sao Paulo, ja. Nee, herstel. Rio de Janeiro. Oké. Okay. In de favela's. En Frans ziet het eerst. Hij zegt, kom. Samen met jochies. Hij zegt, er is eentje, dat is niet normaal. Maar die waren gewoon op een pleintje aan het voetbal. Op een pleintje. Maar die is 10 op zo'n moment. Dat is een ventje van 10 dan. Zoiets, of 9 misschien zelfs. Ja, was zoiets. Ik denk 9 jaar. Die is later, want we hebben dat genoteerd, waar die vandaan kwam. Later is die in een straatclubje gegaan. Ja, maar sorry, u heeft genoteerd, u heeft hem gevraagd, mag ik je adres of je telefoonnummer hebben of iets? De man die hem onder controle al had. Okay. Dat was een man die dan de verwelde jongens trainde op een veldje. Ja. Nou, en dan gingen we daarna kijken op dat veldje, met z'n 11 jaar, liep hij met gasten van 16, 17
Nou, geweldige techniek. Maar het was een jongen waar ik mee naar huis ging. Geen vader, was weggelopen. Moeder zat aan het bier, ja. Moedertje. En niet eens een kap op het huis. Ja. Sliep op de grond. Ja. En 's nachts sliep hij buiten. Ja, ja. Ik zei tegen Frank, moeten we daarmee aan? Wij die man erbij gehaald uit dat... waar die trainde dan. Ja, het is een kanjertje. En toen zaten er nog twee. Nou, toen zei, we nemen ze alle drie een keer mee naar Feyenoord. Ja. En die hebben ze meegenomen naar Feyenoord. En die lieten alles zien. Ja. Maar wat gebeurt er? Komt er een stuk in de krant, hè? Piet de Visser haalt kinderen bij de moeder vandaan om voetballer te worden in Holland. Daar spraken ze schande van. De mensensmokkelaar. En dat werd gezegd. En van de Heer, ik trok zich terug. Hij zegt, Piet, dat gaat niet goed, terugsturen. Maar ik had het gedaan. Ja. Ik had de slechte naam. En ik heb later dat gelukkig in een interview terecht kunnen zetten, dat die moeder smeekte dat ik hem meenam. Juist, ja. Want die had helemaal geen leven daar. Die ging in de school, alleen maar kattenkwaad, alleen maar favela. Ja, maar het was typisch later dat ik, dus boos werd op van de Heer, dat ze later toch weer het verhaal van mij gingen geloven. En ze hebben Leonard teruggehaald. Leonard is teruggekomen bij Feyenoord. Ja. Dus hij ging eerst terug naar Brazilië. En toen hebben ze moest hij terug. En toen heb ik dat steeds maar gepraat. Okay. Dat wij ze willen helpen. Ja, ja, en toen is Leonard er gekomen. Alleen, hij kon in die jeugdafdeling, konden ze hem de baas niet. Maar was een kreng van de favela. Ja. Mm-hmm. Ja. En we hadden in een huis gezet bij mensen. En hij liep gewoon 's nachts de straat op. Ja. Ja, want ik vraag me af. Als u komt dus in zijn thuissituatie, in zo'n favela. En hij slaapt daar gewoon buiten. Concludeer dan op zo'n moment, deze jongen heeft mentale hardheid. Omdat hij op deze manier opgroeit. Of deze jongen heeft mentale problemen. Omdat hij op zo'n manier opgroeit. Ja, hij had problemen. En hij kon het verstandelijk niet op een rijtje krijgen. En daarom is hij eigenlijk, voor zijn talent, had hij gewoon de nieuwe Hazard kunnen zijn. Ja. Begrijp je? Maar die kon wel denken en hij niet. Ja. Okay. Hij heeft nog een tijdje goed gespeeld, hè, Feyenoord. Ja, hij heeft blessures gehad ook. Hè? Ja, hij heeft blessures veel. Want ik moest nog lachen. Hè. Op een gegeven moment gingen ze allemaal stadion, of was erbij. Leo, Leo roepen. En Beenhakker ging opstaan. En dat was van die kleine. Dat was lachen geblazen. Dat is gebeurd, hoor. Vraag maar na bij Feyenoord. Gaat het na? Leo Beenhakker, die kun je wel van hem vragen. Toen heb hij een tijd zo goed gespeeld. Ja. Maar hij zakte weer weg door problemen. Ja, ja, ja. Dat had ik goed, ook met Foppen. Weet je wat? En heb nog steeds problemen. We hebben Leonardo gehad. Daar nog even een andere case. Dat is Kevin de Bruyne. En ik heb u ergens horen zeggen dat u daar eigenlijk het meest gek van was van alle spelers die u heeft gezien. Ja. Misschien chargeer ik een beetje. Maar waar zag u voor het eerst Kevin de Bruyne en wat was het gevoel daarbij? Ik moet de eer geven, Fransje Bouwmeester weer. Daar is hij weer, Frans. Hadden we Frans moeten uitnodigen? Frans is Piet een soort de korpel van Bouwmeester. Wij zijn een koppel, hè. Oké. Dus Frans zegt, ik heb een speler gezien bij Genk. In de jeugd had hij hem gezien. Ja. Alles aan de bal. En Frans was zelf een goede paser. Ja. En hij zag dat bij hem ook al. Toen maar met de buitenkant. Dus toen ben ik daar naartoe gegaan. En gaan kijken. Of hij goed genoeg zou kunnen zijn voor Chelsea. Ja. En ik had de volmacht bij Abramovic. Ik kon hem zo halen. Voor 7 miljoen. Ja. Dus ja, toen Frans mij meenam de eerste keer, ik zat, ja, die had aan de bal alles. Maar de visie ook, altijd kop omhoog. Altijd zien waar de mensen zaten. Maar wel schat zo in een klein... En die had vooral punten, alles, techniek, overzicht. Die had, de fysiek had hij ook, hè? Ja, ik schat erin als een klein, blond, ielig jongetje op die leeftijd. Maar toen. 81, hè? Mm-hmm, okay. En sterke poten. En vooral karakter. Niks zeggen, maar doen. Mentaliteit. Dat zagen wij gelijk. Dus ik heb net zo lang... Ik kon hem gelijk bij dingen brengen. Alleen, we hadden Mourinho als trainer. En die nam geen jonge spelers in zijn eerste elftal. Ja. Uitgehuurd bij Werder Bremen. Werder Bremen, uitblinker. Teruggenomen. Nou is hij een jaar verder. Nou moet hij spelen. Ja. Toen wilde hij ook spelen. Ja. Mourinho zegt, nee,
ik was erbij. Hij zegt, ja, maar ik kijk toch, ik eis geen vaste plaats. Ja. Ik wil een kans. Ja. Ja. Ja, Mourinho zegt, je krijgt de kans. Je hebt de FA Cup, de competitie is belangrijk. En je hebt de League Cup. In de League Cup mag jij spelen. Toen haalde ik De Bruyne even apart en later. Ik zei, hey, de League Cup is... Zijn ze uitgeschakeld al? De Bruyne terug naar Mourinho, weer gesprek. De League Cup zei ze. Oh, ja, dat wist hij ook verdomme wel, ja, die Mourinho. Ja. Maar toch, nee. Nou, en De Bruyne is persoonlijkheid tot en met. Hoewel die altijd bescheiden overkomt. Maar als hij zegt, nee, dit is nee, hè? Is hij ja? Is het ja, hè? Is een persoonlijkheid. Echt. Mm-hmm. Ook naar zijn jongens toe. In het veld. Dus daarom vond ik hem ook zo goed. Hij zegt, scout, tegen mij dan noemt hij scout. Ik wil weg. Nou, Mourinho zei, oké. En toen kwam Mourinho bellen, maar zei, nou, very good deal. 20 million naar... Wolfsburg, denk ik. Nou, Wolfsburg. Ja. Nou, ik ben kwaad geweest. Ik zei, 20 miljoen. Ja, dat lijkt veel. Maar je zal spijt krijgen. Tuurlijk. Ja. Ah, dat vond ik zo'n goede voetballer. Maar die had, als ze alle punten een 8 hebben, heb ik een topper. Ja. Maar die had techniek een 9, zijn visie een 9 en zijn mentaliteit een 9. Ja. Nou, dat was een. Heeft er wel eens iemand een 10 gescoord ergens? Heeft er wel eens iemand een 10 gescoord? Nou, eigenlijk De Bruyne wel. Ja. Die kon voor mij een 10 krijgen van karakter. Dat je karakter had. Ja. Als een trainer die stom tegen hem zei, dan ging hij tegenin, hè? Hij durfde dat. Alle spelers zeiden, yes sir, hè? Yes sir. Hij niet. Hij had karakter. Nog één andere case. Kijk, Ronaldo en Romario, de verhalen zijn al bekend. Maar ook Gomez en Alex kwamen als een soort package deal met z'n tweeën naar PSV. Ja. Op uw voorspraak ook. Wat herinnert u zich van de momenten dat u zowel die lange keeper als die bonkige voorstopper... Ja, dat ben ik zo benieuwd voor het eerst gezien. Ja, ik was toen bij Chelsea, had hem overgenomen en toen zei ik tegen Roman, als ik blijf bij PSV, dan kunnen we spelers die niet rijp zijn voor Chelsea even PSV laten spelen. Ja. Roman zei, if you do it, is oké. Ik wou nog een derde bij, Willem II, maar die had helemaal daar niet zo'n idee in. Ja. En ik had toen gescout voor Chelsea, Alex. Waar zag u hem? In, samen met Gomez, de Olympische Spelen in, ik was ver weg, dat weet ik wel. Beijing. Peking, denk ik. Nee, het was nog eerder. Peking. Maar Olympisch team. Olympisch team van Brazilië was topteam. Ja, ja, ja. Het beste team wat ik ooit heb kunnen scouten. En alles had ik in die tussentijd voor PSV op het oog. Die konden we nooit halen. Maar hier wachtte ik. Na die Olympische Spelen, al die topkeepte, ja, ook zo'n scout. Hè. Dus die kreeg in de wedstrijd nooit een bal met alles voor hem. Wat ging Pietje doen? Geen idee. Nou, ja, weet je wel. Die ging op de training kijken. Ja. Oh. De warming-up kijken. De warming-up zag ik dat hij ballen pakte. Ja, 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 ja. Hij haalde ze uit alle hoeken. Ja, niet normaal. Ja. Gomez. Ja. Oh. Nou, dus. Die was bij een goede club. Noem het op. Belo Horizonte. Ja. Ja. Belo Horizonte. Daar had Feyenoord een samenwerkingsverband mee, toch? Guess Belo Horizonte. Ja. Ja, later. Maar... Die zou nooit weg kunnen. Toen had hij zijn kuitbeen gebroken. En toen had hij een tijd niet kunnen spelen. Ik denk, dat is de tijd rijp. Nou ga ik een bot doen. Of een bot laten doen door PSV. Ja. PSV terwijl hij geblesseerd was. Terwijl hij geblesseerd was. Ja, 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 ja. Ik denk, want in het nieuwe seizoen is hij klaar. En we konden hem halen binnen de 2 miljoen. 1 punt zoveel. En Alex... had ik bij Chelsea niks. Toen zeg ik tegen Roman, het lijkt me wijs
als ik Alex nou eens bij PSV zet, dan kan die spelen. En dan komt hij terug, is hij international. En dan, Piet, very wise. Dus zo, nou, ja. Ik kom bij Guus Hiddink. Laat eens dingen zien dan. Ah, die zag dat helemaal niet zo zitten. Hij leek een beetje log altijd. Ja, maar wat wilde Hiddink zien? Beelden? Beelden. Ja, precies. En hij zag het niet zitten, want hij leek een beetje een lompe verdediger. Ook bij Gomez niet, want die kon niet mee verdedigen. Ja. Ik zeg, hij kan keepen. Ja. Hey, maar die hebt hij nog verdomme een weken lang op de reservebank gezet, die Gomez. Ja. Omdat hij niet mee kon verdedigen. Het is zoet in de goal. Nee, niet zoet toch? Zoet niet. Nee, waterneus. Nou, andere. Isaac Son, nee. Die kwam helemaal met die keeper, joh. Van maar hij heeft hem dus moeten overtuigen echt van... Zoeterbier. Ja, wel zoet. Ja, trouwens, sorry, gelijk. Overtuigen om dat ze goed waren. Dus ik steeds naar de jongens toe praten. Extra trainingen gedaan. Ik nam ze ook mee naar mijn sportschool. Die hebben extra dingen. Nou, die Alex en die Gomez vieren op rij met de vingerneus kampioen. Ja, volgens mij, we kunnen hier... nog uren over doorpraten. Misschien nog één ding. Zeg maar dat voetbal. Deze vraag komt overigens van Frank, een vriend van ons. Moet even melden. Het voetbal is zeg maar veranderd in de loop der jaren. Ja. Dus als u spelers gaat scouten, dan zou je ook zeg maar moeten gaan zien of ze passen in het voetbal van de toekomst. Of ze passen in het voetbal van misschien over 5 jaar. Houdt u daar ook rekening mee? Of heeft u zeg maar uw eigen werkwijze door de jaren heen ook veranderd? Dat heb ik al jarenlang. Ja. Iedereen praat over 3-4. Van Gaal heeft het eruit van 3-4-2. Hey, het moderne voetbal is 1 pak. Het wordt straks, net als met handbal, iedereen moet kunnen aanvallen. Ja. En overlappen. Mm-hmm. En iedereen moet terug kunnen verdedigen en meedoen. Dat is over 5 jaar. Nou, dan ben jij precies op tijd klaar. Dan hoef je niet aan te vallen nog. Daar scout ik nu al op. Dat ik spelers zie dat de rechtsback over de vleugel gaat en de vleugel ook op de back komt. Ja, ja. Dat het echt iedereen moet in zijn kop hebben dat die bal bezit aan moet kunnen vallen, meedenkt. Mm-hmm. En ook de aanvallers mee bal kwijt hoeven over. Ene keer doen we dat door pressing met z'n allen, de andere keer terug opvangen. Mm-hmm. Dat is moderne voetbal. Mm-hmm. Is niet met 3-4 huppertepup. 2 dingen nog. Dat is nog niet benoemd, u heeft een voetbalschool in Ghana. In Ghana. De Piet de Visser Foundation. Omdat wij het mooi vinden dat u hier te gast bent, wij willen graag als podcast ook daar een bedrag op doneren. En ik denk dat het mooi is, er zijn toch wat mensen die kijken en luisteren. Om ook mensen op te roepen van als u de heer Visser, de Visser support, doneer iets. En dan komt het goed terecht, vermoed ik. Als we kijken naar mijn foundation, staat het nummer op van overmaken. Want we zullen in de link zetten. Ik heb een foundation op willen zetten. Maar kijk, ik heb geen kinderen. Ja. Mijn vrouw is overleden. En ik heb veel geld verdiend. Of lekker geld verdiend. Dat is allemaal voor de kinderen in Afrika. Mm-hmm. Ik heb er nu 80. Een gebouw gemaakt. 5 etages. Van steen. Prachtige kamers. Ja. Een leslokaal erboven. Een sporthal eronder. Dus al mijn geld zit erin. Ja. Die slapen er allemaal, die jongens. Je gaat nooit meer naar huis. Mm-hmm. Want dan slapen ze op de stenen. Bij mij netjes in het bedje. Ja. En ze krijgen goed eten. En al het geld zit erin. Dus die jongens die ook niet meer gestudeerd van school weg waren, krijgen nu gewoon bij mij, omdat ik dat inhuur, 5 leraren inhuur s'avonds. Of 6 middags. Krijgen ze bij mij de hele dag training met de bal. S'morgens en s'middag en s'avonds leren. Ja. En daar steek ik al mijn geld in. En nu, door die verdomde coronatijd, ben ik achter met sponsors geraakt. En achter met zelf te kunnen gaan. Achter lezingen geven. Gaf ik lezingen. Alles wat ik verdiende met een lezing, ging direct naar Ghana. Ja. En daar kom ik nu tekort. Mijn foundation staat momenteel eigenlijk tegen het nul aan. Okay. En dat vind ik verschrikkelijk. Ja. Dat men spelers, dat ik moet gewoon zeggen, jullie kan het eten niet meer betalen. Ja, ja. Nu betaal ik het eten nog altijd, niet van mijn foundation meer, maar van mijn, ik heb nog een maandelijk salaris, dat salaris gaat gelijk, niet meer die 15, dat niet meer, maar ik heb nog een redelijk bedrag, wat gelijk gaat voor de jongens te eten. Jongen. En ik leef van mijn AOW'tje. Heel goed. En ik kom goed rond.
we hopen misschien een extra zetje te kunnen geven. Ik zag Piet bij Matthijs gaat door dit weekend. En daar wilden mensen €88 doneren. Naar hun leeftijd. Uit de grap, zei ik. Ja. Uit de grap. Hij zei, zeg wat dan. Dus uit de grap zei, verdorie, ik heb zoveel spelers getraind. Ja. Maar ook gescout. En een toekomst kunnen helpen geven. Als die nou eens €88. En toen zei ik nog, nou ja, de hele grote, die kunnen wel €880 doen. Ja. Zei ik nog. En toen zei Matthijs, wat zei die? Over De Bruyne. De Bruyne, die 8 miljoen. Die kan wel 8 miljoen doen. Ja. Uit de lach, hè. Ja, moet Bart ook wat kunnen. Maar ik zou zeggen, €88 vind ik een mooi bedrag. Eens, zeker eens. Eens. Voor de luisteraars. Ja, luisteraars. Ik vind dat wij dat ook allemaal hebben zo moeten doen. U was afgelopen zaterdag dus bij Matthijs Gaat Door, dat televisieprogramma. Geheel toevallig over dat u vandaag bij ons bent, maar... dat programma heeft een hele mooie rubriek en dat is dat Forever Young, waar u in zat, met, ja. waar mensen op een zekere leeftijd aan het eind van de aflevering een interview hebben of een gesprek hebben. Ja. Matthijs van Nieuwkerk stelt daar altijd de vraag, wat ik een mooie vraag vind, is wat maakt het leven de moeite waard voor u? En afgelopen zaterdag kwam hij niet aan die vraag toe, viel mij op, omdat het was een schitterende uitzending. Kijk, trouwens. Ik raad het mensen aan om te kijken. Dat zit die Matthijs. Ja, dat is Matthijs. Maar... Bart van Nieuwkerk. Want er was een onderhondje met Waylon, de zanger Waylon, die zong een speciaal liedje voor u. Ja. Maar die vraag bleef liggen en ik was wel heel benieuwd naar het antwoord. Omdat eigenlijk. Ik ingebroken had bij hem. U had ingebroken, inderdaad. Ja. Maar ik weet zeker, ik ben graag op zoek naar het antwoord op de vraag die hij eigenlijk gesteld had. Mijn kinderen in mijn armen, straatkinderen, die ik in mijn academie heb, dat ik die kan helpen. Nog steeds leren voetballen, maar ook... les kan laten geven door onderwijzers dat ze een toekomst hebben. Ja. Want ik heb alleen maar jongens in mijn academie die van de straat komen. Ja. En dat, daar leef ik nog voor. Voilà, zou Matthijs denk ik zeggen. Ja, mooi. Nee, hartstikke mooi. Wij sluiten altijd af onze uitzending met aanraders. Moet ik toch één keer onderbreken, Bart? Kijk nou eens goed. Wat is Kijk nou eens goed naar Thomas. Ja, het is... Ik zie wat aan hem. Je ziet er uitgerust uit. Is er uitgerust. Nou ja, sterker nog, elke week een beetje beter, denk ik. Ja, het is niet normaal. Dus, wij vinden dat Thomas de laatste weken steeds frisser uitgaat. Want hij heeft een heel druk leven. Hij werkt zelf. Hij maakt die podcast nog. Hij doet de trainingscursus. Hij heeft twee jonge dochters. Hij heeft een hond. Hij heeft een vriendin. Ik weet wat het is, een hond. Ja. Maar hij gaat er steeds frisser uitzien. Ja, dat komt door HelloFresh. HelloFresh. Wat dan? Wat is dat dan? Nou ja, kijk, ik bestel zo'n maaltijdbox. Die krijg ik dan aan het begin van de week. En dan zitten al die maaltijden er al in verpakt, recepten erbij. En dat maak je dan. En dat scheelt een hoop tijd, moet ik zeggen. Het is echt lekker als je gewoon allebei werkt, bijvoorbeeld. Precies. Vooral als je allebei werkt. Je hebt jonge kinderen. Nou, is echt perfect. Nou, moet ik toch iets zeggen. Ik heb ook... kijk, jij ziet er goed uit. En ik keek laatst naar mezelf in de spiegel. En ik begin mijn kleurtje van rijst een beetje kwijt te raken. Dus ik denk, ik moet er ook wat uitgeruster uit gaan zien. Ja. Dus ik heb ook HelloFresh besteld. Maar nou had ik weer zoiets. Ik kom soms niet uit mijn woorden. Met where. Vind ik dan heel leuk als ik dat zeg. Maar ik heb nu gisteren pasta gemaakt. Maar ik heb er nooit van gehoord. Conchigli. Wat is er? Hoe schrik je dat uit? Oké, okay, hoe schrijf je het? Conchiglie. Conchiglie. Ja, ik denk dat... Conchiglie. Maar het was wel heel... Conchiglie. Juist, dat is hem. Nog een keer. Conchiglie. En dan die Italiaanse ding. Conchiglie hebben we HelloFresh. Maar het was heerlijk. En ik heb het lekker gemaakt. Mijn vriendin heeft lekker gegeten. Ik heb een paar punten gegeven. Korting nog erbij. Kortingscode. Je kan tot €75 korting krijgen als nieuwe klant met de code HelloCorePodcast75. Met een D. Met een D. Met een D. Staat ook in de... beschrijving. En ik heb nog één vraag voor meneer De Visser. Ja, dat mag. Want wij hebben een tijd geleden met Nasser El Khayati opgenomen. En die kwam binnen en Bart en ik kenden hem goed. En die kwam binnen en die vroeg vervolgens aan Maarten. En voetbal jij ook? Ja, dat was erg. En die vraag kregen Maarten en ik vandaag van meneer De Visser. Dus wij hebben nooit in zijn scoutingboekje gestaan. Nee. Maar wat wel grappig is, mijn tweede jaar bij Sparta, toen ik hier speelden we in de Jupiler League. Toen begon ik vrij goed de eerste periode. Werd ik uitgeroepen tot beste speler van de periode. Werd ik topscorer van de eerste periode. En daar hoorden die bronzen stieren bij. Ja. Die kreeg ik uitgereikt op het rood-witte mannen diner. Door... Okay.
Pieter Visser. Pieter Visser. Opvangen. Ja. Dat was leuk. Dat was een mooi moment. Dat herinner ik me verdomme, dat is waar. Ja, ik werd daardoor verrast toen, dus dat was mooi. Toen kreeg ik inderdaad ook het boek over de Ghana Foundation. Ja, mooi. Kijk, is dat toch even rechtgezet. Ik herinner het. Ik geloof ook dat ze oprecht reactie. Ja, ik ook. Zeker. Wij sluiten iedere week af met aanraders. We zijn ook heel nieuwsgierig wat uw aanrader van deze week is. Ik heb een aanrader voor de scouts. Hè? Ja, voor alle scouts in de wereld. Een balans te vinden tussen de data en de lijf. Want de data overheerst momenteel. Okay. Ik hoor het bij veel clubs alleen met datascouting. Ik zou zeggen, kom eens met je luie kont van de stoel en van je laptop en je apparatuur af. Ga maar eens het gras ruiken en spelers lijf bekijken. Want je kan een speler pas echt goed beoordelen als je hem lijf gezien hebt, meerdere keren, maar de data niet vergeten. Maar het moet een balans zijn. Voilà. Alle scouts die luisteren. Zit je met je Y-scout-accountje heel de week. Ik stond een tijd geleden nog bij de training van Sparta te kijken. Ja, ik ben aan het trainen en ik zie Thomas langs de lijst. En ik zeg, wat kom je doen? Hij zegt, ik kom een speler scouten. Heb je dat plusjes, minnetjes? Nee, maar ik heb me er altijd best wel over verwonderd dat er bijna nooit scouts op de tribune zaten tijdens trainingen. Vond ik best wel raar. Ze doen dit niet. Echt niet. Ik heb het altijd gedaan. Dus ja. Dat is ook een mooie aanrader, denk ik. Ja. Ik vind het iets mooi, man. Thomas, ja, aanraden. Het is nieuwe muziektijd. Dus ik dacht, laat ik weer eens een muziektipje geven. Er is een nieuw album uit van The Editors. Er is een nieuw nummer uit van Arctic Monkeys. Maar het album dat ik wil aanraden is van Soon. Een van de Oostenrijkse gast. Die hebben ook een nieuw album gemaakt. Dus ik zou zeggen, ga het luisteren. Goeie, man. Ik heb een boekje gelezen, Generatie 9-11, heet het, van Lofty El Hamidi. En wat ik altijd mooi vind aan boeken, het is overigens een heel dun boekje, 120 pagina's. Correspondent. Nee, niet zo'n correspondent. Hij werkt bij NRC. Nee, ik moet wel een beetje divers blijven. Wat ik altijd mooi vind aan boeken is als het je een beetje anders naar de wereld laat kijken. En ik weet nog dat wij op dezelfde locatie trouwens die politieke serie deden. En Farid Azarkan was toen de gast bij ons. En ik vroeg hem op een gegeven moment waarom hij zich niet uitsprak tegen moslim-extremisme. En hij was daar toen heel erg gepikeerd over die vraag. En ik begreep dat toen niet. En nu heb ik dit boek gelezen, waar dus je uit het oogpunt van een jonge moslim die opgroeit in Delfshaven. Dat was een achterstandswijk toen de tijd in Rotterdam. Vanuit zijn perspectief zie je hoe het is om op te groeien als moslim na 9-11. En met terugwerkende kracht schaam ik me een beetje voor die vraag. Dus daarom zou ik willen zeggen, geslaagd boek. En nog sorry tegen Farid als ik... Sorry, Farid. Farid. Ik denk dat het wel luistert misschien nog. Ik hoop het. Ik heb een geweldig documentaire gezien afgelopen week. What's Left op NPO. Jij hebt hem ook gezien, Maarten. Ja. Dat gaat over... Het is van Johan Frets, communist... columnist bij NS. Ik denk dat Thierry Baudet een communist is. Dat denk ik. Hij is columnist, ik geloof bij het Parool. Maar het gaat over de... Lekker zeg. Johan Frets, communist. Lekker. Zal ik gewoon niet afronden? Dat is gewoon prima. What's left? Ga eens kijken. Het gaat over de teleurgang, de ondergang van de PvdA. En meer de sociaaldemocratie, wat hem aan het hart gaat. En ja, waar ik zelf eigenlijk ook best wel in geloof. Maar hij schetst op een hele goede en interessante manier hoe dat eigenlijk de afgelopen 20 jaar, hoe zij eigenlijk zichzelf in de uitverkoop hebben gedaan. Terwijl ze tot 3-4 keer toe op het randje van premierschap stonden. Dus een communist, Johan Frets, lult het mooi aan elkaar. Ga er naar kijken. Dit is echt een heel interessante docu, dus ga er naar kijken. Ik denk ook dat het bijna een communist is. Goed, we gaan er altijd uit met een liedje, met muziek. En ik zie uw ogen al oplichten. We gaan luisteren naar... Sinatra, ja. En welk specifiek liedje? Ja, ik heb alle banden van Sinatra. Zoveel mooie nummers. Niet normaal. Dus any lied is oké. Okay. Thomas, heb jij een suggestie? Ben jij Sinatra, man? A Very Good Year, kan dat? Very good vind ik een mooie. Ik vind een mooie. Helemaal, ja. Nee, is goed. Doen we die. Is goed. Ja, is een goeie. Oké. Okay. Hartelijk dank voor de komst. Wij vonden het interessant, leuk en leerzaam. We gaan het boek, lezen. Ja, moet er staan een hoop dingen in voor de scout. Maarten zegt altijd... Ik zou willen zeggen, meld je aan voor de wachtlijst van Kleedkamer 1.
Tabé. Tabé. En doneren aan de foundation van meneer De Visser.